Staatssecretaris Dijksma zei verleden week al dat ze geen poeder maar jild had om de boeren in de mierte te komen. Vanmiddag praat de Tweede Kamer over de moezerskeer. De boeren vregen in de petitie om hulp voor collega's die het over de kop drietje te gaan. Intussen rint de skeer op. Er zijn haast 1000 meldings binnenkwamen. 70% van het loon van deze boeren is ontaasten. 11% daarvan is volslijn verrenoveren. Heel februari zal het Faunafonds los met de taxage van de skeer. Nou, de taxateur die komt op het bedrijf en gaat, als de boer wil, met de boer het land in om de schade in ogenschouw te nemen. En gaat dan kijken welk gedeelte van de schade sowieso opnieuw gescheurd, gevreesd en ingezaaid zou moeten worden. Welk gedeelte een matige schade heeft die je wellicht zou kunnen doorzaaien, op welke manier dan ook. En waar wij van verwachten dat de hergroei van het gras toch redelijk goed zal zijn. Zodat we daar bij de tweede taxatie die we gaan verrichten later in het seizoen kunnen kijken of dat ook daadwerkelijk goed gelukt is. Als ik elke keer vanuit de kant was zeker, hè? De provincie betelt de taxage, maar had verder geen geld om de boeren uit de financiële ellende te helpen. Nee, yield is er net op een plank te lezen om zeg maar in dit soort gevallen de skeervergoeding voor u te keren. Dus het Faunafonds verzucht daar net in. Het Faunafonds kan de skeer net vergoedje, omdat de moes geen beschermen soort is. Daar moet de boer zelfs maar redden. Het land onder water zetten, en dat hoeft helemaal niet zo lang. Als je dat een kwartier, 20 minuten onder water zet, dan zijn de muizen voor het grootste gedeelte verzopen. Voor zover ze niet op de kant of op een hoogte zitten. Maar dan ben je de meeste muizen kwijt. Mocht er toch nog geld vanuit Den Haag komen, dan is het van het grootste belang dat de boeren de skeer goed op papier hebben. Nou, wij zijn we willen een verifieerbaar, een goed beeld krijgen van de skeer. En ik bij Hokker Boeren kniep het nou het meest. Via de site van de LTO kan men een formulier downloaden vanaf van een beetje 3 februari. Om in te vullen wat men voor skeer had en dat opsturen naar u, naar de taxateurs. Zodat de taxateurs bereid het veld in komen kennen. Zodat we een eerste opname doen kennen vanaf 15 februari. En dat ze in april nog een keer langskomen kennen om echt te verifiëren wat de eerste taxatie was. Zodat we een goed, helder, duidelijk verifieerd beeld krijgen van de omvang van deze ramp.